Wat verwachten jullie van de film? Ik heb me laten vertellen, heel veel. Maar Rob is de grote kenner en we zijn met de trein. Nou, ik heb niks van de hele treinreis meegekregen. Het ging alleen maar over en dit en zo. En het wordt heel leuk. Ik ben al 4 weken hyped. Ik ga nu een andere broek aan doen. Wat heb je überhaupt met magie? In het begin heel weinig, tot ik Potter echt een beetje ontdekte. En die hele wereld eromheen, dat hele universum, ja, dat is zo... Het is zo aansprekend. Het is zo'n vlucht uit de werkelijkheid. Fantastisch. Hoe is dat bij jou? Ik ben nu de boeken weer aan het herlezen van Harry Potter. En ik heb dus begrepen dat ze in deze film teruggaan naar Zwijnstein, naar Hogwarts. En ik ben echt zo hyped om dat te zien. Ik ben echt heel benieuwd. Nu gaat deze film ook over liefde, loyaliteit. Wat hebben jullie daarmee? Heel weinig. Tot ziens. Totaal niet loyaal. Jawel. Hond loyaal. Was nog hond trouw? Nee, ik denk dat ik wel heel loyaal ben. Ik heb 13 jaar bij mijn vorige werkgever gezeten, dus het ging best goed. Veel plezier samen. Dankjewel. Wat hebben jullie aan? Oeh, ja, een touch of magic. Dus een beetje een bijzondere pak. En natuurlijk het belangrijkste accessoire. De staf van Newt. Ik heb mijn touch of magic zit hier. Kijk, let op. Ik weet niet of ik dat haal. Ja, ik shine. Hebben jullie toverspreuken die jullie zouden kunnen bedenken? Kunnen bedenken zelf? Nou ja, als er iets bestaat waardoor ik mijn haar in één keer kan doen, dan zou dat wel heel fijn zijn. Dat scheelt een hoop tijd 's ochtends en op avonden als deze. Het huis opruimen, dat zou fijn zijn. Dat scheelt weer. Ja. Het huishouden, als we één keer zo doen dat alles netjes elke keer is. Ja. Wat verwachten jullie van de film? Ja, een spektakel. Ik ben heel erg fan van sowieso de Harry Potter reeks en ook van de eerste film. En nu wordt de tweede film van de 5. Dus ik ben benieuwd hoe het verhaal verder gaat. Ja, en ik vond het eerste deel al super spannend. Dus ik ben heel benieuwd inderdaad wat er nu gaat gebeuren. Wat gaat ons nu weer in spanning houden voor het volgende deel? Want er komt natuurlijk nog meer. Wat is die magie van J.K. Rowling? Ja, ik ben ermee opgegroeid. Je kan in de boeken kun je echt helemaal verliezen. En ik vind het is moeilijk om dat natuurlijk naar het witte doek te brengen, die magie. Maar het lukt ze gewoon. Ja, als kind geloof je natuurlijk al snel in sprookjes. Maar dit, als volwassene geloof je dit ook. Dus wil je het geloven. Ja, je komt in datzelfde gevoel weer en dat maakt het heel leuk. De film draait om liefde en loyaliteit. Wat hebben jullie daarmee? Ja, dat is het belangrijkste in het leven natuurlijk. Ja, de liefde en loyaal zijn naar elkaar. Ja. En naar de medemens, ook naar elkaar, maar ja, dat staat wel voorop altijd. Fijne avond samen. Ja, dankjewel. Succes, podium. Heel goed. Wat heb je met magie? Nou, ik heb hier twee, ze willen alle twee naar Hogwarts, maar ze zijn te oud. Maar wij zijn ontzettende Harry Potter fans en dus ook Fantastic Beasts. En we hebben toevallig, was dat nou gisteren jongens of eergisteren? Dat we die film, de eerste hebben we nog een keertje gekeken. Een beetje voorpret voor deze avond. Dus we houden ervan. Want wat is die magie van J.K. Rowling dan? Nou, het is vooral... dat is leuk, want het is een complete wereld. Het is vooral heel erg in de details klopt het. Als iets in de details klopt, dan is het... Ja, dan kan het echt heel bijzonder zijn. Nou, dat weten we inmiddels. Maar die films zijn ook heel erg goed. Hele goede... En wij zijn allemaal wel filmfreaks, dus we genieten van het scenario, van de special effects, van het acteren, van de muziek, van alles. Dus het is, we hebben er zin in. Wat is jouw toverspreuk voor het leven? Wat was die ook weer? Wij zeggen altijd, ja, je kunt het ook niet doen, maar dan maak ik het niet mee. Dus dat zeggen we vooral als dingen helemaal misgaan, weet je wel. Maar dan is dat wel onze magic toverspreuk, toch? Ja. Tot slot, iedereen heeft een beetje een touch of magic ook aan vandaag. Wat is jouw touch of magic? Nee, ik ben een Prussian. Kom op. Die hebben we al ingeleverd. We hadden de toverstokken mee, maar ze durfden niet. Don't put me in her boat. Zij durfden niet. Veel plezier. Dankjewel. Ziet er prachtig uit. Waar heb je inspiratie vandaan? Dus ik ben naar Londen geweest voor de musical van Harry Potter. En toen kwam ik in de winkel van Temple London. En toen werd ik verliefd en nu heb ik deze jurk hier aan. Doe even een draaitje. Nog één. Top. Wat heb je met J.K. Rowling en die magie? Oké, ik ben echt een freak voor Harry Potter. Vroeger had ik een Harry Potter hoek. Toen heb ik brief geschreven toen ik een kind was naar J.K. Rowling. Toen kreeg ik een brief terug met haar handtekening. En ik heb echt alles van Harry Potter. Ik ben gewoon misschien wel de grootste fan van Nederland. Wat is dat dan?
Het was gewoon ontsnappen naar een magische wereld, weet je wel. En zeker als je wat ouder wordt, op een gegeven moment was ik 13 en dan wordt alles nieuw en dan kon je gewoon ontsnappen. Dus ging ik gewoon in mijn Harry Potter wereld en dan was alles gewoon goed. Nu draait deze film om liefde en loyaliteit, zijn belangrijke begrippen. Wat heb je daarmee in het leven? Ik heb een familie en een tweelingzus en een man en een kind. Dus liefde is iets heel groots in mijn leven. En ik besefte dat het allerbelangrijkste is. Toen ik op een onbewoond eiland zat voor Expeditie Robinson, toen dacht ik, ja, uiteindelijk gaat het leven gewoon daarom. Om je familie en liefde. Als je je leven zou moeten samenvatten in een toverspreuk, wat zou je dan zeggen? Lumos, licht. Ja, dat zou mijn woord zijn. Heel veel plezier. Dankjewel. Ja, ik kan erbij. Oké. Okay. Ja, wat zien jullie er prachtig uit? Wat is jullie inspiratie geweest? Dankjewel. Nou ja, Fantastic Beasts natuurlijk en Harry Potter. Juist. Oh, een stukje magie natuurlijk. Jullie hebben toverstafjes bij je. Doe eens een leuke toverspreuk. Flipendo. Nou, het ziet er hier gelijk een stuk beter uit. Ja, inderdaad. Sorry? Wat is jouw lievelingsspreuk? Ik zou het echt niet weten. Ja, hetzelfde eigenlijk. Ja, ze loopt de hele dag al Flipendo te zeggen. Dus de spreuk Flipendo is echt haar lievelingsspreuk, denk ik. Dat is niet normaal. Maar ja, als iemand vervelend is vandaag tijdens de première, krijgt het gewoon met me aan de staf. Doe ik even een spreukie. Goed. Wat is zo leuk aan die boeken van J.K. Rowling, de films? Ja, ze zijn magisch. Ik heb ze ook echt binnen, dat is niet gelogen, maar binnen 3 dagen had ik de hele reeks van Harry Potter uit. Ze lezen in 1 keer weg. Dus het is echt ongelooflijk goed. Ik wens je veel plezier. Dankjewel. Jullie nog een keer even dicht bij elkaar en dan de camera. Ja, even doen. Ja. Even met die stok echt recht in de camera. En echt weer naar de camera te wijzen. Even nog een keertje. Perfect. Het ziet er prachtig uit. Wat is je inspiratie geweest? Mijn inspiratie is gewoon een geweldige ontwerpster. Die heet Michal Negrin. En ik mag elk jaar 1 jurk kopen aan het eind van het seizoen. Dus dit was... Hij ziet er ook zo magisch uit. Ja, maar het is ook een beetje een magische jurk. Het is een magische ontwerpster. En ik ben natuurlijk enorm Harry Potter fan en J.K. Rowling fan. Dus ik probeer altijd mijn mooiste jurk aan te trekken op dit soort gelegenheden. Ik ben een truttebul. Wat is dat, die magie dan van J.K. Rowling? Nou ja, haar fantasie spreekt jong en oud aan. En toen mijn kinderen een jaar of 9, 10 waren, begonnen we met het lezen van de boeken. En inmiddels zijn ze 19 en 20. En nog steeds. We zijn naar de studio's geweest van de afgelopen zomer. Nou ja, hoe leuk wil jij het hebben? Dus gewoon lopen in de magie van J.K. Rowling en dan de moraliteit en het verhaal erachter en de fantasie en de vrijheid van denken. Ik vind dat echt, die vrouw doet het geweldig. Wat verwacht je dan van deze film? Nou, de vorige, ja, ik verwacht eigenlijk weer gewoon dat het wonderbaarlijk is en dat er heel goed geacteerd gaat worden. Dat de graphics en alle elementen die in de filmen, die het toveren zo bijzonder maken, dat weer gebeurt. En het wordt natuurlijk bloedspannend. Het wordt spannend. En er gaat bloed vloeien. En Grindelwald, wat zal hij doen? Tot slot, liefde en loyaliteit zijn belangrijke begrippen in deze film. Wat betekenen die begrippen voor jou? Zonder liefde geen leven. Zonder loyaliteit geen vriendschap. Mooi gezegd, dankjewel. Nou, ik denk, ik hou het kort. Ja, heel goed. Helemaal goed. Veel plezier. Thanks. Ja, het is ook heel koud. Voel je? Ja, goed. Wat heb je met de magie van J.K. Rowling? Ik heb niet alle boeken gelezen. Zo fervent ben ik nog niet. Maar ik heb zeker wel de filmmarathon een paar keer gehouden. Dus ik heb er ontzettend veel zin in. En wat is dat dan? Waarom je daar zo van houdt? Ja, ik weet niet. Ik vind het verhaal gewoon echt ontzettend gaaf. En ook alle karakters die erin zitten. Ja, gewoon heel tof. Het is magisch. Misschien is dat de beste omschrijving. Hoe magisch is jouw leven? Oh, mijn leven is ook heel erg magisch. Ik heb het ontzettend leuk op het moment. Ik ben net terug uit een stage van 2 maanden uit Japan. Nu ben ik 2 maanden in Nederland en daarna ga ik 7 maanden naar Amerika voor nog een proefschrift schrijven. Dus ik heb een hele toffe tijd eigenlijk waar ik tegemoet ga. Heb jij toverspreuken die op jouw leven slaan? Nee, niet zo snel dat ik kan verzinnen eigenlijk. Maar het is wel een goede vraag. Ja. Ik wens je heel veel plezier. Ja, dankjewel. Ziet er prachtig uit. Dankjewel. Wat is het geworden? Het is toch een dresscode. We gaan een beetje voor magician en dat soort dingen. En ik neem de dresscode heel graag van de opdrachtgevers serieus. Want als ik een feestje zou geven en ik zeg ga in rood en iemand komt in het wit, zou ik het niet leuk vinden. Maar hoe zou je creatie omschrijven? Een soort Snape ben ik dan. Of Snipes, hoe noem je ze dat?
Ik ben een soort de magician. Ik ga toch voor de positieve magician en niet voor de negatieve. Wat heb je met die magie van J.K. Rowling? Nou, ik vind... Met de magie, ik moet je eerlijk zeggen, wat ik geweldig vind aan deze vrouw, is dat ze het fucking gewoon goed gedaan heeft. Nadat het gewoon in haar eigen leven niet goed ging. Dat ze gewoon een boek schrijft dat zo succesvol wordt. En zij overruled gewoon alle negativiteit. Ik vind het geweldig. Wat verwacht je dan van deze film? Ik heb onwijs veel zin in, want ik heb dus afgelopen week heb ik met mijn zoons heb ik nog eventjes deel 1 gekeken om even bewust te zijn van het feit van dat dus deel 2 er nu aankomt, de voorlopers van Harry Potter zelf. Ja, spannend. Tot slot, liefde, loyaliteit zijn belangrijke begrippen in deze film. Wat heb je daarmee in het leven? 100% alles. Vol. Liefde, loyaliteit staat voor mij boven alles. Dankjewel. Yes. Ziet er prachtig uit. Wat is jullie inspiratie? Nou ja, de dresscode was Parijs met een vluchtje magie. Ja. Dus ik denk dat dat wel een beetje... Ik hoop dat het gelukt is. Ja, ik denk het wel. Die touch wel een beetje, ja. Beetje de touches. Ja. Ja. Wat hebben jullie met J.K. Rowling en de films? Ja, fantastisch. Lisa heeft er een beetje. Ja, ik heb alle boeken gelezen, alle Harry Potter boeken gelezen, wat daarna nog is gekomen, alle films gezien. Ja. We hebben het vorige deel hiervan ook gezien. Ja, die hebben we ook gezien. Alle ja. drie. En we vonden het heel erg leuk, dus ik verwacht nu een net wat duistere deel 1, denk ik. Ja. Ja. Maar wat is dat dan, die magie van J.K. Rowling? Ja, ik weet het niet zo goed. Ik vind het gewoon heel knap dat zij kan schrijven in wat mensen toch eigenlijk heel graag willen zien. Want als je daarnaar kijkt, dan wil je er eigenlijk leven. Dat had ik met Harry Potter al. En met dit eigenlijk ook. Dus dan, ja, ze weet gewoon heel goed waar mensen eigenlijk naar verlangen gewoon, denk ik. Een soort fantasiewereld waar je naartoe gaat? Ja, dat weet ik wel zeker. Ja, absoluut. Zoiets is toch heel knap als je dat allemaal kan creëren. En zoveel verschillende karakters erin. Die mooi gemaakt ook altijd. En dat zo, het lijkt ook zo echt allemaal. Ja. Het draait ook veel om toverspreuken natuurlijk. Wat is het toverspreuk voor jullie voor het leven? Never change a winning team. Dat is een goede toverspreuk. Ja, ik vind hem wel een goeie. Ik reken hem goed. Ja. Het draait ook veel om liefde, loyaliteit in deze film. Wat betekenen die begrippen voor jullie? Ja, alles. Het is alles toch naar elkaar, ook naar mensen die je niet kent. Ik denk dat je gewoon liefdevol in het leven moet staan. Ja, zonder liefde is er geen leven, denk ik. Nee. Veel plezier samen. Dankjewel. Het ziet er prachtig uit. Dankjewel. Vertel even over je inspiratie voor deze outfit. Mijn inspiratie voor deze outfit? Nou, ik had dit al hangen en toen ik... Nou, eigenlijk zijn mijn schoenen de inspiratie. En toen dacht ik, dan moet ik dan een mooi hoedje bij. En ik heb... De eerste film heb ik al gezien, eergisteren zijn we die gaan kijken. Toen dacht ik wil heel graag een hoedje. Dus toen ben ik het gewoon een beetje gaan matchen met elkaar. Die magie van J.K. Rowling, wat is dat toch? Oh, ongelooflijk. Ik heb eigenlijk niet alle films gezien, maar wel alle boeken gelezen. En het neemt je gewoon mee. Ik vind het geweldig. Maar waar naartoe? Naar een andere wereld. Ja. Ik heb bijna zoiets van, ja, alsof je zelf kan toveren, zeg maar. Kan niet, maar... Heb je een toverspreuk voor het leven? Nee. Nee, meerdere. Waar draait het bij je om in het leven? Ik heb eigenlijk, net als met toverspreuken, heb ik voor meerdere situaties andere toverspreuken. Dus het is niet één toverspreuk. Wat verwacht je van deze film? Ja, dat wordt weer magisch. Dat wordt hartstikke magisch. Wordt heel mooi. Tot slot, het draait om liefde en loyaliteit in deze film. Wat heb je daarmee? Ja, alles. Nou, als je het over een toverspreuk hebt, het leven draait voor mij om liefde en loyaliteit. Dus ja, alles. Heel veel plezier. Zullen we nog even een plaatje van je mogen maken, van je outfit? Ja? Ik wil een rondje draaien. Draai maar een rondje. Oh. Nog eentje, alsjeblieft. Nog eentje. Dankjewel. Veel plezier, hè. Prachtig plaatje. Wat is jullie inspiratie geweest? Parijs, hè. En Fantastic Beasts. Parijs, ja. En de Magic zijn we zelf. Ja. Ja, die hebben we zelf meegenomen. Ja. Hebben jullie een toverspreuk voor het leven? Jeetje. Een motto? Ik heb heel veel toverspreuk. geen idee. Ik ook niet echt. Nee. Laten we het gewoon over de film hebben. Wat verwacht je? Heel veel magic. Heel veel beasts. Een beetje Parijs, een beetje Frans. Ik heb de eerste ook niet gezien. Dus ik ben eigenlijk... ik weet het niet zo goed. Ik hoop dat het een beetje in de sfeer van... De Harry Potter-achtige... Zeker wel. Oh, heerlijk. Met magische wezens en spreuken. Hoe heet het dan? Wingardium Leviosa. Dingen met stokjes en zo. Ja. Heerlijk. Wat is dat die magie van J.K. Rowling? Wat het zo speciaal maakt dan?
Ja, het is die wereld die zij gecreëerd heeft, is zo aan de ene kant extreem herkenbaar en aan de andere kant zo magisch en een wereld waar je deel van wil uitmaken. Ja. Dat maakt het zo te gek. Ja, en het is ook lekker Brits op een bepaalde manier. Dus het is ook een soort van kneuterig en gezellig, toch? Ja, zeker. Ja. Nu draait deze film om liefde, loyaliteit. Wat heb je daarmee in het leven? Helemaal niks. Nee, dat is heel belangrijk. Ja. Dat is toch een beetje de twee dingen die je graag wil. Ja. Liefde en een beetje loyaliteit van de mensen om je heen. Nee, dat is absoluut heel belangrijk. Ja. Veel plezier samen. Dankjewel. Dank je. Mag voor mij blijven staan? Ja? Oké. Prima. Ja hoor. Is het leuk om hier te draaien? Of niet? Wat jammer, zegt hij ook. Oh, sorry, Mart. Oké, hoor. Ik hou mijn buik in. Staat er goed op? Karin? Ja. Lekker! Dankjewel.